Dit is de podcast van Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Willem de Vries. En dit is het vervolg van uw riege rock'n'roll in Friesland. En het verhaal van Foppe Lans. Jongen van Stravelte en ik Klinkhamer. En in die periode ben we nou aankwam. Want Klinkhamer makken al snel namen. En de enige keer dat ze subsidie wil vregen gaan, wie met Klinkhamer bij de gemeente die extra deel. Hoe ziet dat eigenlijk, Foppe? Nee, we konden heel simpel. We gaan spelen voor de gemeenteraad van het extra deel. Ja, daar in de CL. In de CL. Ja, dat weet ik nog. Ja, en de wie radio, hoe heet het? Slot, Radio Texel. Ja, die man wie politie volgens mij, die dat interview die de bis hier. Een geweldige kerel gewoon daar. Jos, zijn broer die werkt bij de Leeuwarden Kranten. Oké. Ik kom nog op de namen. Ja, nou mooi. Begint het verhaal hoe slaanderij, pleets en dan een witje nou praten. En daar zit diezelfde politieman altijd tussen. Ja. Ja. En die zei altijd, meneer, denk, ik pak nog een potje bier, Jimmy in mijn koor op een bek slaan willen. Maar Jim weer. Maar Jim weer. Hoe 4 minuten dan? Ja. Maar in denk, zei hij altijd, hoe 12 is het je gebeurd. Ja. Want oors bel ik de collega's. Ja. Dus als je elkaar op een bek slaan wil, prima. Ja. Maar dit zijn de spelregels. Ja, mooi. En dat kon ik nog. Ja, koor ik nog. Ja. Mooi, hè? Ja, maar dat hier, Maar goed, van die in de oren, dat wie ik was optreden zo, dat het los zo in de cel. En dan zei ik, ho, stop. Jongens, stop. En dan stoppen, dat hier met elkaar praten, Sjoerden die en Paul en Harry, we stoppen voort met de muziek. Ja. Ik zei, ho. Ik zei, je bent te waar die willen slaan. Ja. Ik zei, het podium op. Ik zei, wie gaan aan de kant, je met het podium op en houden. Ze bord hem kennen. Ik zei, en dan uitkleden mij de zaal en Siveriaan. Ja. Nou, voor het kleden. Ja, mooi toch? Ja, voor het kleden. Wie speelden de idiootste en roeste en gekste muziek. Bij de pogo gang Spaans. Ja. Ze vliegen over de tap heen. Maar nooit spullen drukte. Nooit. Nee. Maar wat wie dat hier drukken we op de knop van dat weer die vraag, drukken we op de knop van dat gevoel, dat weet ik niet, maar we hier wel exact de juiste snaar. Zonder dat we er ooit bewust mee bezig zijn van wie met dit bedenken, of met dat bedenken, of met dit waren, met dat waren. Nee, het weer het gevoel wat we zelf in. Ja, maar dat blijkt dus dat heel veel mensen datzelfde gevoel in. Ja. Maar en dat werken. Hoe weer het gevoel in Litouwen? Bij de komst. Spannend. Bij een busje daaroor. Ja. Koest datzelfde gevoel daaroor brengen? Nou, ik had het niet erop met razen dat wie als Friesen niks met Amsterdam hadden. En dat wie best wel achteraan. Dat wie net handig. Zeg maar, dus de Gestapo van de Russische Gestapo, die stier daar om het podium heen. En Foppe die roept daar, wie gaan niks met Amsterdam en Den Haag. En Jim had niks met Moskou. En daarom jongen we een eigen taal en daarom willen we graag dat Jim ik opstenen van je eigen volk. Is er in het Engels te brullen? Of ja, in Engels, in het steenkool Engels, leek het zo maar omschreeuwen. Maar ze snappen het wel, waar het ook gang. En dat wie achteraan, de impresario die het al regelen daar, die had dus al vregen omdat net werd de douane bij het volgende optreden. Dus dat wie net het meest handige, zeg maar. Maar ik hier niks, wat interesseerde mij dat. Ik denk, ik had er net iets bij dacht. Van jongens, je Litouwen met je eigen identiteit, dat paste 100% goed wien. Dus die meesten weer helemaal slecht. Ja. Die dachten van, hey, dit is ideaal. Dit is een beetje tegen krijg als Hoe wie dat voor die om daar in het eerste van Europa in je om te rennen? Orenwereld, hè? Ja, dat had me natuurlijk wel bord plegen. Orenkleuren, orengeur, orenmeesken, orencultuur. Ja, de decadentie van het Westen, dat wie gewoon echt asociaal. Dat wie als dat vergelijkt is met toen, en we kwamen daar in een land, dat heb ik wel vaker verteld, door is de grens over. We moesten 24 uur wachten bij de grens voordat we erover moesten. En dat wil wel echt, dat Jan Zwitterswijk mij als coach, guide, chauffeur. En dan komt ze bij de grens en ja, daar is die echt die Russische mensen in zijn hokje was het echt in een James Bond film. Dit was gewoon een James Bond film. Uniform, wapens, ja, een slagboom. Ja, een slagboom.
En ik een echte slagboom. En ja, dat wie wel indrukwekkend. En tot die tijd weer een squalreisje. En toen hier was iets van, Nooit het serieus. nou wat serieus. Waar ben we nou bedaren? En dan ries dus, dan mochten we dus naar Fjouwen of Tol worden, weet ik het wat. We mochten naar het laan in. En dan ries dus, dan komen ze in de laan waarvan de stinkst van, ja, is dit wel weer? We reden dus op de snelweg, op de highway. En dat wie erger dan de slechtste betonweg die is maar Finnekoest in Friesland toen dateert. En Gotten en nou reis mij die in een VW-busje en dan reden we 20, 25, 80. Ja, in één keer midden op een Rijksweg, ja, moest remmen, want daar ran hinder en ween. Ja. Ja, en bij de eerste beste afslag waar we kwamen, Grutte Rotonde of afslag, ja, daar stien geen borden. En als er een boord stier, dan weer het in het Russisch. Dus we hier zitten van, oké, Ja. en nu dan? Ja. Nou, de vinger maar omhoog en zien waar de Wienwijk kwam en hoe de zin is die en zo ben wie in Litouwen bedaren. En ja, dan komt in zijn stad. En daar was gewoon ons jongen al komt van een andere planeet. Veel nieuws, hè? De haatstad. Veel nieuws, ja. Dus dat wie... Ja, want Jan Switters, Dick Butt, lang hier. JMX, spiekerjekjes, de nodige embleetjes erop, denk ik. Sla de bladzijde maar eens om, wel om in en waarom. Dan sjost dat we voor die bus dienen, met die jongens. Ja. Daar riet nog toevallig links van Jos een Ladaatje rijden. Dat wie ik een van de weinige auto's die daar riet. En we kwamen in een vrij grote Volkswagenbus. Het wie net een gewoon bus, maar zo'n grote bestelbus, zo'n grote dingen. En ja, vliegen we daar door Rusland en komen we in Litouwen en in veel nieuws. En ja, dat is gewoon... Ja, we kwamen van een andere planeet. We kwamen echt van een andere planeet. Ja. Nee, dat was absurd. Het hotel, meesten wisten net wat ze met ons moesten en wie wisten net wat we met hun moesten. Maar Jacob Haas met mij van de Oude Krant en die had letterlijk een stuk moest kreunen. Die week echt zoiets van, ja, wat... Maar het besef komt pas later. Het echte besef. Zo, doe best daar. En dan de weken daarna, de maanden daarna, zelfs nu nog, denk ik van, ja jongens, wat is er daar gebeurd? Weet een soort game changers hierin in Holland. Dat is ja. Ik hoor Oost-Europa toe, krijg daar en dus hele generatie niks zoals dan de televisiebeelden dat in uw stiet Brezhnev stier dan op het Kremlin met de grote wapens en die tocht. Nou ja, dat wint ook ver van uw bedshow aan de ene kant. En in eerst was het tastbaar. Had dat wat verhoren in Holland ten opzichte van die idee wat verroten is? Ja, zeker. Want en dat is nou nog zo. Zouden we nou Joert praten. Joert is het hele verhaal van de Oekraïne begonnen. Dat uitstuurd we dan bij ons kopje verder. Maar Joert is vannacht is Poetin begonnen te verrotten. De eerste bom ben vallen. De eerste bom ben vallen. Maar, de eerste deren ben vallen. Ja, maar do hast zo'n eenzijdige nieuwslijn. Want het Westen is goed. En Rusland is slecht. En dat is in principe hoe het hier deelzet wordt. Dat is de frame. Dat is de frame. En dat wie toen het hier. Ik zag. Door hier is de grote boze Oosten, Oost-Duitsland. Dat wie al heel dramatisch slecht. En Polen. En hoe verder is gans, hoe slechter het wordt. Ja. Nou, zo wordt het altijd deelzet. Koude oorlog. Maar dan praat met die mensen daar. Als het juist wat verbeeld dat die van het Westen had. Ja, die zeggen ze exact hetzelfde. Het Westen, maar dan helemaal de andere kant om. We wien daar bij een man die zei, die stookte zelfs zijn eigen ik weet niet of het nog whisky of jenever wie. Ik val een product alcohol in. Die ben er met z'n allen heel beroerd en heel dronken van worden. Ja. Maar die zei, ja, je kan wel van alles en wat vinden in het Westen. Maar hij zei, iedereen hier in de regio, wie had net roem. Wie waren net al hier in mooie huizen. Maar hij zei, iedereen had je werk. En iedereen had je een inkomen. En iedereen had je hetzelfde inkomen. En een dokter, die verdient een beetje meer. En die had een Lada. En wie ging op een fiets. Dus hij zei, denk je nou werkelijk dat je u vertellen moet wat wie dwaan hadden? Hij zei, wie had je goed? Mijn bankkennis kwallen. Hij zei, en ik verdien je genoeg. Ik kreeg genoeg van de staat om van te eten en te drinken. Hij zei, en nou zullen Jim vanuit het Westen, die fucking Amerikanen, die zullen u vertellen wat wie dwaan hadden. Ja, het wijsvingertje, hè? Het wijsvingertje. Dus omgekeerd evenredig. En het had eigenlijk ik. Maar Poetin, ik had geen flauw idee of het nou goed is of net goed. Of weet ik het wat. Maar de berichtjouwing vanuit het Westen naar Hunta.
is zo eenzijdig. Ik denk van daarom had ik een skofje gewoon buitenlandse kranten lezen uit die regio om te zien van maar klopt dit al wel? Ja. We hebben mijn neef had een bedrijf in Drogenham en daar hebben ik wat buitenlanders, wat Bulgaren aan het werk. En dan hebben we het wel eens over vroeger, hoe dat ging in Joegoslavië en hoe dat al gebeteerd is. Maar als ik juist goed die man goed zie vanuit hun land naar het hele gebeuren, jongen. En hoe ze aanjouwen op het Westen. Hoe we ons daarmee bemoeid hebben en wat we dienen hebben, wat we net dienen hebben. En boeten het feit om wat nou virus of net weer waar het gelijk had. Maar die media is gewoon heel eenzijdig. En dat had mijn beeld wel heel bord verloren toen ik daar weer. En in een winkeltje weer, en er stiert maar één tubje tandpasta in die winkel. En dat tubje stiert er 2 dagen later nog, want de meesten konden net betalen. Maar toen zei die man, dat hoefde ik net, want ze poetsten hun tussen mij, weet ik het wat, steenkool of weet ik het wat. Ze zou wat betocht, werd ze hun tussen me poetsen konden. Dus zei, wie hoe geen tandpasta? Had geen zin. Ja. Dat kost ondertussen, ik was een van de meesten toen, maar dat is een ander verhaal. Maar prachtig mooi, vooral in een lounge, in een bar van het hotel, Vrije Paul Manij. En als ze bij de lijstje, dan toch van, hoor die batterij weer naar. Net de volle lijstje. Net de volle lijstje. Ja. Maar snapte, dus Willem, dat had me wel heel bord ontdenken gezet van jongens, dat had ik nog bij elk nieuwsbericht wat ik lees of elk denkje wat ik lees op Facebook dan ik reageer wel eens wat op Facebook op wat onorthodoxe manier. Maar ik denk van klopt het dit al je? Is dit al je weer wat je stiert? En dat ga ik oorhouden van die tijd van jongens, is dit wel zo? Klopt het dit wel? En dat is me altijd eigenlijk van al 40 jaar lang is me dat wiebelen. Stravelte stopt het op een gegeven moment en dan gaat je terug naar Klinkhamer. Ja. Ik ga nog een mooi singeltje te lezen trouwens. Ja. Klinkhamer maakt kabaal, prachtig. Ja. Uitgegever Udjong Trog Hoptol. Ja. Jos Haier. Dat mocht net onder Tophol, want Jos Haier denkt van als ik deze bagger uitbreng onder mijn eigen Tophol label, dan wordt het helemaal niks. Dus die had het uitgebracht onder Hoptol. En toch zei ze toen Klinkhamer, dat is de beste band waar ik ooit in spelen heb. Ja, muzikaaltje. Ja, bedoel ik. Ja, muzikaaltje. Daar zit een toeter bij. Klaske koetoeteri en Gerben koetoeteri en Jan kon verschrikkelijk goed gitaar spelen. Dus muzikaal technisch hadden we een goede drummer. En dat we muziektechnisch weet ik gewoon volle beter. En mijn Klinkhamer heb ik echt prachtig mooi noemers maken. Dat geweldig mooi noemers. Lifters in de mist. Want Sjoerd Plantinga is daar later zanger geworden. Ik ben na een aantal jaren ben ik uit Klinkhamerwij gestapt en toen is Sjoerd zanger geworden. En Sjoerd had verleden jaar nog een cd uitgebracht met alle nummers van Klinkhamer die nog op een rollijn. Want ze hier in de studio was en de lijn al die nummers die had hij verleden jaar uitgebracht. Maar op die cd is die en ik nog een aantal oude nummers van de periode dat ik erbij zong en ik een aantal live nummers. En als dan Lifters in de mist, die echt, dat is gewoon vooral live. Wie Klinkhamer, dat wie gewoon, dat steunt nog volle botter als Stravelte, dat wie gewoon, ik vind een legendarische band. Ja. Hoe stond Stinium? Trots iets van Esten en mij.
Hoe kost de Sietse? Ja, uit de muziekwereld. Ja, uit de muziekwereld. Sietse die kwam wel bij ik trof Sietse wel bij de optredens van Strawelte. En al heel gauw achterheen we dezelfde interesses in de ska-punk. Dat weer de Mighty Mighty Bosstones. Dat weer van een van de eerste bands die met ska-punk begon. I'm not an open book that I still want to close. I'll find the time. Someday I suppose a place and time. I want to be and spin a storyline that's happy in the end. Plans and never promises certainly uncertain. Nou, ik vond boeten de punk om, vond de ska ik mooi. De Specials vond ik altijd een hele goede band. Madness wat minder, maar er waren gewoon hartstikke leuke ska-bands. Dus, en toen kwam die combinatie van punk met ska. Trok de Mighty Mighty Bosstones. En dat vond ik geweldig. En toen zei ze van, dat ken wie ik, dat mag ik doen. Nou, en ja, ik zei, hoe dan? Nou ja, klaar. En zo, toen we stoppen binnen met Strawelte, diezelfde simmer hebben we 3 weken oefenen in de oude middelbare landbouwschool in Ljouwert. Die is die rechts in het WTC. Daar wie zit ze in Heid, wie daar vestigingsdirecteur, weet ik het wat. En daar hebben we 3 weken lang daar oefenen. En dat wie, daar ontstie Klinkhamer en de Klinkhamer Sound. En zit ze hier in die koen een aantal mensen. Zit ze hier toen dat hier nog verkering met Aukje. En Aukje zuske weer Klaske en Klaske die toeteren. en Jan die ziet in dat groepje van mensen dat zit zo mee op stap gaan. Jan kon geweldig gitaar spelen. Nou, Harm, wie de broer van mijn vriendinnetje toen, wat later mijn vrouw worden is, en Jote die mijn ex-vrouw, mem van mijn ben. Dus Harm weer mijn zwager. Harm kon goed drummen. Nou, en die zat bij me wat begon. 3 weken lang oefenen. En ja, die stier. Ik vond het noemen screw of niet? Ja, die stier al heel snel een hele mooie sound.